Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Joert vanuit de Tjoekamar. Want van de middag waard je alweer de 5e wedstrijd zielt in het ram van de IFKS-zielerij. En de grote vraag is dan vanzelfs van waar pakt Joert de koppositie van het totaalklassement? Waar zullen we het aansnoer hebben? Hier op de Battenvier. Nou, 2 skippers die zijn te gast. De eerste is Klaas Cuperus. Hij is skipper van de 6 gebroeders en komt uit Makkum. En de tweede is Michiel Kalsbeek. Hij ziet al jarenlang mooi, al 20 jaar in de IFKS op de Raderhoek. En vanzelfs heb ik weer een analist en Joert is dat Jitske Visser. Maar eerst zullen we eventjes hoe de trekken we een tag hier van de Moon in Ichtenbregen. Wat lees je, joh? Franse tuinman. En zie je hem uitlezen of zie je van de middag nog even het scootjesziel zijn? Ik denk dat ik hem uitlees, sorry. De rest van de familie gaat wel kijken. Ik hou het bij de SKS. En bij de tuinman? En bij de tuinman, ja. En het is echt razendspannend, hè? Nou, dat weet ik niet. Want weet je net? Nee, want wij kwamen hier toevallig om naar boven en toen zag ik mijn vrouw. Ik zei, oh jee, ik zei, die heeft keizer hier. Maar het is dus eigenlijk een verrassing dat er Joert zielt wordt hier, dat Jim hier binnen. Ja, eigenlijk al ja. Mijn man en mijn heid zielen mij op stad Harlingen. Zo gezond. Ja. En hoe doet het? Nou, ze doet wel knap. Ze is 10 gedeeld treden in het klassement, dus wij kleien het. Nee, die liedse A, die is zwier onderbelicht. Dus, bij deze. Zullen we het nou even recht zetten dan? Top. Hartstikke mooi. Hoe heet die nooit? Mijn heid is Jappie Meter. Ja, maar die ken ik. Nou, vast wel. Ja, die ken ik wel, ja. Daar zit ik net doorheen. Waarom even rood naar Balingen? Lekkere broodjes! Intussen naast mij Jitske Visser. Jitske, ja, en we kleuren extra mooi, hè? Ja, Vies net? ik vind wel dat we heel mooi bij elkaar passen, ja. Zo is dat. Hey, wat, dus je vanzelfs Joert de wedstrijd zien. Wat is het meest opvalt? Nou, wat wel heel leuk weer is dat de boeienkoning en het Joert hartstikke druk hier. Die hebben sabot marathons ontsleuren west voor de start van de Grote A. Het weer een gate, het weer een op een delbaan, het weer op een gegeven moment een Olympische baan. Wij begrepen er eigenlijk helemaal niks meer van. Nou, het water op een delbaan, maar niet op een gate op een lege kant. Maar die man had Joert druk gewoon. Oké, nou we zullen het zien. In het wedstrijdsverslag met het commentaar van Cels van Ilke Lok. Nou, toen die drokte dan oor weer, kon ze losgaan en toen weer het ziekje wat wedstrijd de slag. Maar hoe bakboord uit of maar stuurboord uit. Arend wist de boerengong bakboord uit. Helemaal naar de wal. En dan beziek je zo dicht mogelijk bij die tonnen te komen. Het wie een slag, maar je moest even zien wat de oren dienen. Want die krabbelden er in de start wat om. En toen zeiden ze, al je een vrouwtje hoort, wie vierste led bij de start. Maar die gong op bakboord, over de stuurboord voor. En dat wie iedereen de goede slag. En dan draaien ze verder op alle jaar. Dan denken ze van, wij moeten maar hut draaien. Want wij moeten ik in die stuurboord slag zitten. Maar wie hem net. Ja, Ele Huizen, niet Ele Huizen, zeg ik eerst, maar die maakt hier achter zeker heerskop los. En het is de eerste keer dat de beide mannen haast bij elkaar in conflict komen. Maar dit gaat ook goed, want daar gaat Jester Margela Tadema daarachter los. Maar waar leidt toch voorop? Ja, dat weer de bank van de bakboordslag. Arend Wisse de boer, hij gaat naar de tonnentuin. Hij gaat oer beide mannen heen richting die tonnen. En dan zie je met hulpspul, zo wat lezen, want het leidt op het vinkentouw vanzelf. Want iedereen ziet het zo'n goed mogelijke positie bij die eerste tonnen. Zakruid weer kruisdrak, nou ik ben net, om te zien te komen van, kunnen we op een goed plekje komen en dan kunnen we een beetje in deze wedstrijd bezitten. Nou, Arend Wisse de boer, hij komt dus als eerste om die tonnen. En hij viel het wel lekker. Hij shot even naar boven, naar het zeil. Hij shot er net om. Dat zal er in de rest van de wedstrijd wel aan. Maar Sas zit het veel tot in elkaar. En dan moeten al die stuurboordskippen die achter hun oren los.
Arend Wisse de Boer komt om die tonnen. Daar komt Gele Tadema achterom. En daar komt Sikke Heerskop dan achterom. Die kan achter Gele Tadema los. En dan zoals even kunnen we snel genoeg draaien. Want ja, er komen vanzelfs meer man aan. Ja, dat kent, maar dan mag je wel heel trot draaien. Want daar kan de rader ook achterlangs komen. En die had het terug van de wei. Want die leidt door bakboord. Leidt Sibu Siesling ik. Nou, zo komen die man daar dan aanschuimt leegwijd. En dan moet Sikke Heerskop even wat beliezen. Ja. Maar ja, hij leidt heuger, dus ik get raar weer over die roek heen. Maar ja, dan komen we in het Vaderwiense rak naar beneden. Je vissen die zei het al. En dat wie een gate, dus dan show je wel hoe dat gaat. Maar al die mannen winnen aan het eerst om tonnen. Zo'n prachtig gezicht is dat ziekje naar een plak. En al die skippen die door bakboord komen, die binnen voor op die skippen over stuurboord. Maar hier is ze achterin. Tony Brundel, Jelle Talsma, vrouwtje Oorzinga. Ze komen al hier achterin, want ze had de verkeerde slag gewoon in de eerste keer dien. En dan kom je er net echt meer bij in het begin van die route. Prachtig gezicht dat ze dan van de Wien op wij gaan naar die gate. Dan mij ze kiezen wat voor kant dat ze gaan. Maar ja, Ingen hebben we net in beeld verzels. En dat moet al even, want die leidt voorop. En dat is Arend Wisse de Boer. En hij rent een heullijn uit op dat moment al. En dan wuiven de man al even uit, want dan geniezen ze een beetje. Want ja, dus, ze vinden dit wel een lekker gevoel. Want ze zorgen achter haar rek dat er plegen wordt om het leven. En dan had ze bij Jestermat de protestvlag al in de hand. Want dan is Sikke Heerskop ertussen kwam. En dan hing het die protestvlag als Sikke Heerskop. En die zilder net weer wijgen. Benijd hoe het komt. Ik vond dat Sikke Heerskop daar net tussen steken mochten hier. En die Jestermat is gelijk hier mij haar een protest. Maar de jury maakt het tot verzels uit. Makken. Ze zitten er nog bij in het begin. 4-5 wien ze. Dat weer wel mooi. Seizoen letter in de wedstrijd wat oorzakje. Dat weer wel wat sneu. Want dan zit je in de grijze middenmoot. En zelfs de achterhoede. En dat viel net zo lekker. Ja, deze man hier ik wat moeite om erbij te komen. Op een gegeven moment dan maakt ze dan een heulijn voort. De stuurboordslag in. Daar was ze dan tot dwong in die gate. En dan geeft een heulijn die stuurboordslag in. En een heulijn waarom. Maar dan zullen ze aan ze zien dat het helemaal net goed uitkomt. Zo, daar komen ze aan. Ze gaan nog wel van makkenblaas. Ze gaan achter een heel soort oren langs. En er binnen al meer die het vooruit binnen. En hij is zelfs de grote man, Arend Wisse de Boer. Shot rustig, nee, de dwarsstond even op ziekje. En dan naar beneden sturen. En die man bent volledig bij de les om dit kampioenschap even goed te beslaan. Nou, daar komt de rader ook achterom. Dat is een prima prestatie van Michiel Kalsbeek. Hij zit nog achter Sikke Heerskop en Jestermar. Maar hij zal nog meer naar voren komen. En zo maar eens weer hoe het gedrang is en hoe het geziek is. Naar een goede positie daar bij die Mart. Sibus Siesling, die maakt er even helemaal van los. Mag nog een keer terug varen. Eigenlijk mag je dan net draaien. Nou, het gaat krek goed dat die man erachter langs kennen. Maar eigenlijk hier daar wel een iets vlagjes in kennen. Want wie je net helemaal goed, je mag helemaal terugzielen. Dan kan het krek misschien. Nou, de sletters zijn Lidmar. En Lemmer zei ik van Lidmar. Hé, wat zit eronder? Er zit Jelle Talsma onder. Ik kan niet wel om die tonnen komen. We zien dat ze goed slagen. Dan denk je ze al hier boven een melange. Ja, je moet ziekje. En dan mag je nog eens zien wat er gebeurt. Hij komt fantastisch bij die ton uit. Je zo'n sissen, hij komt er net meer bovenlangs. Hij gaat er helemaal bij langs zonder dat er rakken wordt. Vrouwtje Oorzinga die loopt nogal een protestvlag, maar dat zal helemaal niet aan. Maar daarop gewoon, we hadden er net zien aan zitten. En het kind, ik zat er weer, dat wij kennen net de beneigingen, want we zitten aan de verkeerde kant van die tonnen. Maar ze zeggen dat ze het net niet aan. Nou, en dan bloedt het heel spannend, want dan zitten al die skippen bij elkaar als ze bij die gate zitten. En dan maakt ze een muziekje om een kant uit. Welke kant maar wij uit, welke kant maar wij uit. En dan zit de jonge Reiner nog bij, dan zit de KL er nog bij. Ze zitten al hier, komen erbij om die tonnen. En dan zitten Tony Brundel en Jelle Talsma. Nou, let u dan toch maar weer die stuurboordse slag uit ziekje. Want ja, we kennen net een oren kant uit, want we kennen daar verder net komen. Dan komt Sikke Heerskop, die komt nog een keer voor Gele Tadema los en die gaat achter de raderhoek langs. En dat betekent dat Michiel Kalsbeek op een fantastisch tweede plak leidt. Wat zal dat mooi voor die man wezen? Nee, dat zou ik al in Heeg een goede prestatie in. Dan met de Elkje, die komt er ik hult iets beter in. Die moet even achter horen, achter Sikke Heerskop en Sjen, dat Gele Tadema eronder langs gaat. Maar die binden dan in ik weer bij. Jongen, ik krijg juist er weer ze goed. En nu ben ze al weg goed. En het is toch vreemd dat die man dan in de rin van die weken pas weer onder de slag komen. Nou, we zijn even weer aan boord bij Arend Wisse de Boer. Had hij het zeil omgooid, maar die doet hult in hetzelfde. Namelijk dan een slagje naar het zeil gooien en dan een slagje naar de wal en dan verder.
Maar dit slagje zal net helemaal goed wezen. Ze bleef voorop. Maar de wien die draait wat. En dat betekent dat ze net zo goed binnen en dat je eigenlijk de oren kant uit matten. En dat had de Rader ook en Sikke Heerskop goed jongen. En die komen eigenlijk goed bij. Hij leidt nog wel voor Arend Wisse de Boer. Maar die oren bij de man die komen dichter en dichter bij. En dan shot er alles even benauwd achteruit verzels van hoe komt dit, ken ik wel op die bij die Tonendom. Ja, dat komt er al. En dan is het helemaal klaar en dan gaat hij ik maar eens een keer hoe stuurboord. Want daar leidt dan de slag. En deze man die komt er dan net meer aan te pas. Al had de Eelkje intussen Sikke Heerskop weer in hellen. En die komt dus dicht bij de Rader Roek. Maar Michiel Kalsbeek die sluit het zaakje mooi uit. En hier achterin bloedt het een zaak van oppassen jongens, oppassen. Welke kanten, maar we weten het net. Want ja, het drukt altijd weer in elkaar in het eind van de wien. En dan kom je net verder, dan kom je met je bepaald een oor, hoe en waar en waarom als je om die tonnen komen. Nou ja, dit is een man die komen de allerlaatste keer heel goed om die tonnen rennen dan weer uit. En shutten daarmee on, net zoals Geniezen die shutten daarmee on dat ze echt 4 wij de beste binnen. En dan komt de rest van het spul en die bloed heel dicht bij elkaar zitten. En dan komt Michiel Kalsbeek trots aan. Hij wordt de tweede man in deze wedstrijd en tredde wordt Eelkje. Maar hij is de winnaar, Arend Wisse de Boer. Ik van de klassement. Wij winnen al heel lang een paar en toen kreeg Michiel hem hartstikke mooi. En toen hebben wij in het laatste rakje besloten om de andere kant met te nemen. Nou, dat pakte ik goed uit. Maar had ik dit nog steeds oertjoeg in de wees, bist het dan met me eens? Hallo, ligt het er wel op, hè? Veelst al kampioenskriebels? Totaal helemaal niks. Nee, we hebben er net mee aan de gang. Morgen zat het wel heel ook en dan hebben we dan maar weg. En sneeuw naar volle meer, heb ik begrepen. Dat is voor u wel wat spannend, maar waar rouwen ze erin om? Gefeliciteerd. Dankjewel, heel goed. Hoi. Dan de uitslag op kaart hier bij Ichten de Brege. 1 dus Arend Wisse de Boer. Dan op 2 Michiel Kalsbeek en 3 Sikke Heerskop. 4 Jeroen de Vos. 5 Vrouwtje Ozinga Meijer en 6 Gele Tadema. En er rint dus nog een protest van Gele Tadema. 10 Sikke Heerskop. Hoe dat orint, dat rint Jeriem Aasen. Zoon Sibo Siesling. 8 Jelle Talsma, iets wat teleurstellend. 9 Tony Brundel. En pak dan je eigen favoriet eruit. Als laatste Romke de Jong. Dan het totaalklassement. Op 1 dus, de nieuwe koprenner. Arend Wisse de Boer met 10,8. Op tweede plak, Sikke Heerskop. 11,9. Maar dat kind dus nog oors. Als hij het protest aan zijn verliest van Gele Tadema. 3 Jelle Talsma. 4 Vrouwtje Ozinga Meijer. 5 Gele Tadema. 6 Sibo Siesling. Zoon Tony Brundel. Op 8 runner-up Michiel Kalsbeek. Dan 9 Jeroen de Vos. 10 Marijn Olsthoorn. 12, ik zei ze er even bij, Klaas Cuperus. En als laatste op een ei Romke de Jong. Heren en dames, vanzelfs welkom hier op de Batte 4. Ja, viel het een beetje toch wel, ja een tweede plak, maar viel het een beetje als een oerwinning? Ja, natuurlijk is het zo. Als je nou eerst het 12 strijden was en dan heeft een paar dagen meer zield. Maar dat kunnen we rustig stellen. Dat kunnen we rustig stellen. Dat de laatste 2 dagen doen het net. Daarvoor win ik 2. Maar ja, dat viel natuurlijk als een overwinning, want het is super. Ja, want in Staren ben je een keer eerder als tweede eindigen. Ja. Maar verder hebben we klasserings als Sontjende, toen hier Averij, maar 14e, 13e. Het is zo wisselvallig als wat. Ja. Is er een verklaring voor? Nou ja, dus dat Sontje in de plaat, Sontje punt, dat weer een kwestie van dat het beslag... In de Averij? Ja, het beslagbreud zit er maast voor. Dus dat kerst net voor, dat gebeurt niet een keer. Het spul zit er niet zo op, dus normaal gebeurt het net. Maar ja, dat is gebeurd. En ja, ik weet het net, het roen net. En op sleet, nou, dat praat ik niet over, die sleet er maar, dat is dus maar net. Nee? Nee. Ik wil even naar die Borman. Klaas, ja, ik zal even het klassement erbij pakken. Jim Steen dus nou op het 12e, dat degradatiespook. Ja, dat komt in de buurt. Ja, dat komt wel in de buurt, hè? Dat zeker wel. Ja, het ging hartstikke best begin van de weekend, maar de laatste 2 wedstrijden werd het al wat minder. Kom maar wat meer richting de risico's aan. Ja, viel die extra druk? Nee, dat valt op mij. Ik denk, morgen gewoon weer goed bij, dan is het klaar. Dan is het klaar? Ja. Maar je wollen kosten wat kost in de A-klasse? Ja, dat is je streven. Ja, zelfs. Eerst hier in de A-klasse blijven en dan maar verder zijn. Ja.
Oké, Jitske, ik heb het niet gekkel al zijn. Erin dus nog dat protest hè, van Gele Tarema, Tjin, Sikke Heerskop. Wat is er nou correct aan de hoorn? Waarom heeft Gele een protest Tjin Sikke? Nou, ik heb de situatie al heel vier op afstand zien, maar ik denk dat Michiel het volle beter uitlezen kan, want die zit er vlakbij. Ja, zie je er vlakbij Michiel of net? Ja, ik heb het wel bijzonder, ja. Ja, nou, wat gebeurde er? Nou, wij hebben een regel dat wij in de buurt van de tonen komen. Ja, en we zorgen nog ook de beelden trouwens. Ja, als die in de buurt van de tonnen komt, dan moet 3 ton, of 3 scheepslengte van de tonnen, moest er net meer als schip wat achter de oren loopt, moest er tussen steken. Nou, dat is zeker dus al. Zeker die stuts ertussen, terwijl Gele Armen al in de 3 scheepslengte zitten. En ja, dat mag je een keer net. En vooral als het van achter een oude komt. Als nou de hele Rijkboord een boordlijn heeft, dan is het wat oors. Maar hij kwam van achter nou omzetten. En hij had hem ertussen stutsen. En dat is een regel. Dus Gele Tarema had het jocht als hij kon. Ja. In mijn eigen wel. Wij zien ernaast, we konden dus ook heel duidelijk zien. En we konden ook zien dat hij dat zeker geen jocht hier op om het tussen te steken. Nou heb ik wel begrepen, Jitske, dat wist ook beter dan mij. Maar zeker het nog wel even telefonisch contact gewoon, toch, met Gele? Nou ja, dat had ik op radio in de uitsturing dat hij Gele nog even bij liet, want er was ook een situatie daarvoor west. Ja, ik van zeker dat zeker de vlaagloekenkoer tjen Gele. En zeker vond het eigenlijk net heel sportief dat Gele de vlag nou wel lutst tjen hem, terwijl hij het net. Maar dat is natuurlijk een argument van Likmefestje. Nou ja, dat vind ik persoonlijk voor ja. Ja. Ik denk, ja, had je dan al eerder vinden dat je een protest loeken maakt, dan mij dat waan. Nou, we hebben nou contact met Aukje de Hoofd, verslaggever. Die zit nou bij de protestkamer. Aukje, doe heeft de uitslag? Jazeker. En de jury is het eens met hem al hier. Zeker Heerskap kon net bewijzen dat ze boord aan boord laan. En daarmee het Gele Tarema dit protest dus won. Dat betekent, want, oh ja, dat mag ik even vertellen. Zeker Heerskap hier ik nog een oorprotest trouwens. Wist nog wel die situatie juster, dat je moet juster aan tafel bepraten, hoe het zwut? Ja, zeker. Nou, dat speelde bij hem jeder en hij had daar in je strafpunt van gekregen toen. Ja. Maar omdat juster midden Wietse Banstra, die hier dezelfde situatie had, het onvochten. En die had bewezen dat er dus in het reglement staat dat er een oorgangsperiode is. En hoe lang die oorgangsperiode is, dat staat er net bij. En zij het Wietse Banstra dat toen woon. En zij krijgt zeker Heerskap dus, maar terugwerkende kracht, wordt het punt er weg van afhellen. Oké. Dus het zeker Heerskap krijgt er nou dus punten bij. Alleen dat is dus in minste wedstrijd, die kunnen we er dus aanloeken. Dat betekent van het klassement, het aan tussen de boeren, nou 10,8 het. Eerste. Jelle Talsma zit nog met 13 punten op het tweede. Vrouwtje Meijer 15 punten op het derde plak. En dan vierde en vijfde, door is het al. Zeker Heerskap en het dwarp maar Gele Tarema maar 15,9 punten. Oké, dus dankjewel Aukje. Ja. Dus het klassement is weer een beetje oerhoop. Ja. Maar van Gele hier wil gewoon gelijk om dit te doen? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, het gaat ergens om, hè. Zo langzamerhand. En ze staan dicht bij elkaar. En ja, je kan elkaar gewoon wel boven Holland houden, maar... En dit zijn regels, die hebben betocht en die mag je dan onthoren. En dat is jammer, maar ze staan nog steeds heel mooi gedeeld 5. Ja, dat is ik dat is ik zo. Dus we kunnen nog eens 10 komen deze week. Nou, dat denk ik Griffin, hoor, sta ik hem hier wel weg. Ja. Hey, Klaas, wat ik spietig vond, dat vond ik de finish. Want alle publiek zit verzeld bij de hege ton en vader wie is de finish? Ja, waardeloos. Waardeloos? Ja, vinden wij altijd. Ja. Finish je het onderwin en net vader win. Nee. Nou, ik ben net helemaal niet eens. Nee? Nee, dat is beter als het waren wie dat denk ik. Dat gaat heel niet dichterbij. Ik denk dat ik nog beter het heeft voor mij nog wel een rondje door iemand, maar ik vind net dat het hele publiek daar bij de boventoon zit. Je zit op het dik, zit een hele grote meisje bij het gemaal en daar hebben we finishen. Dus bij die meisje, nou, is dat super. Ja, maar dan vader wien, het is immers een optocht. Ja. Dan gebeurt er niks meer. Nee, is niks hoor. En het meisje van Gemaal, die zit ik al hier naar die hege ton. Het zijn een deel uit een boordboordjes en op het eiland bulten meisje. Ja, bij u zeker. Het is prachtig waar. Het kan net beter. Die weer nog net begonnen, dus het weer een super kwarte wedstrijd. Nou, die hier een mooi even een slag in zit. Die vind jij hartstikke leuk geweest. Wij lezen maar 4 skippen de vader win. En de win bij de achterste van. We kwamen mooi oprin. Dus zei nou, als we nou de gate een keer goed pakken en even een goede slagmaatje, hebben we nog kans om het erop te pakken. Ja. Nou, de light finish erin. Ja, en volgens mij zei Arend Wisse de Boer ook nog, want hij zegt je kwam behoorlijk naar voren daar. Ja, hij wie een beetje van het verdedigen. Ja, klopt. Wij scharen naar Hut naar hem daar. Ja.
Dan zou je het helemaal maar rond het worden mocht. Ja, maar dan wel een Faroese finish. Nee, dat gaat niet zo. Ik ga gewoon even om wedstrijd naar het publiek. Nou, het publiek, het meeste publiek, dat zit je bij het gemaal. En dat is weer. Dat is wel mooi. En daarom zeg ik, dat vind ik het wel mooi als hij finisht voor het publiek. Oké. Maar aan de andere kant, ja, het gaat om dat speeltje. En dat speeltje is natuurlijk dat je finisht bij een boventon. Zo is dat. Ja. Jongens, het is tijd voor muziek. Vind je hem, Mek? Ja, we beginnen naar je novelle. Dames, welkom. Corien en Henny, beide uit Ljouwert. Ja. Wat zijn je voor die jongen? Een schilderij. Een schilderij. Had dat iets met scootjesvielen te krijgen? Nee. Totaal net. Maar het is wel een mooi versje. Ik hoop het, ja. Oké, novelle, maar schilderij. Ik zou minder om je geven als ik meer van je zou weten. Of als ik je intussen was vergeten. Je bent niet het schilderij dat ik van je maakte. Niet de kleuren, niet de streken. Het was de kunst die me raakt. En als het goed gaat, pas jij in een lijst. Ik zou niet aan je willen wennen of je beter willen kennen. Maar heel af en toe met je weg willen rennen. Tot het beter gaat met mij, ben jij erbij. Pas als het moeilijk wordt, als het moeilijk wordt, verf ik mij erbij. Dan verf ik mij erbij. Zou je niet opgevallen zijn, je was er eigenlijk ook niet bij. Wat kun je meer verwachten van alleen een schilderij? Maar dat geeft niet, gaat nu goed. Begin te leren hoe het moet. Verf op, gespannen doek, vooral de muur staat je goed. En als het goed gaat, ben jij een schilderij. Pas als het moeilijk wordt, als het moeilijk wordt, verf ik mij erbij. Dan verf ik mij erbij. Ik heb een schilderij met jou, met mij, voor als het moeilijk wordt, als het niet makkelijk gaat, voor als het lastig is, maar vooral als de waarheid te hard blijkt te zijn, als de waarheid te hard blijkt te zijn, dan verf ik mij erbij. Dan verf ik mij erbij. Novelle, mooi gevoelig verske. Dankjewel, dames. Klaas, Makkum, dat is een echte wettersportdwarp. En je hebt hier natuurlijk lange tijd geen scootje. En toen hing je hem zoiets van, dat maar doors. Dat zeker, ja. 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 En toen dacht je, mijn stage jongen, wij keep je een scootje. Ja. Vertel eens, hoe ging dat? Ja, we winnen al een periode van plan. Ik zit eerst bij mijn zwager, Robert de Jong. En we winnen al een periode van plan om een scootje te kopen. Dus we winnen op ziek. Nou, op een gegeven moment kwam bij de gebroeders Los terecht, die naar een casco heen lezen. Ja. En die hebben we uiteindelijk gekocht. Maar helft van Paken, toch? Net de helft van Paken. Nee, maar de helft van Paken. De helft van Paken, De helft zeker. van Paken. Ja, dat zeker. Want je hebt toch bij Paken West, want Paken wil een scootje kopen, wil je helpen met te financieren. Ja, we winnen ook maar z'n vijven. En toen, nou, we zijn dat financieel wel krap. Laten we Paken vregen om een deel mee te doen. Ja, dus een van die zes gebroeders ja, is Paken. Is Paken, ja. Ja. En die zei van, ik wil hem net lenen, ik wil even groot aandeelhouder worden. Ja, dat klopt. Die zei, als die een Jeeld is, dan afwak die jongens Jeeld voor alle families dan nooit waarom. Dus ik lauwer aandeelhouder. Ja. Dan heb ik nog wat te vertellen. Ja. En vertel eens, want dat wie Casco, en dat kwam dus van Dermelof. En volgens mij komt dat scootje van je, dat komt uit Delft, toch? Ja, dat klopt. Ja. Komt uit Delft, het wie een Casco, wie
Nou, vooral van het bovendeel vind ik net een soort van hoor. Nee. Dus ik ben ooit bezig geweest, helemaal verbouwen. En ja, tot wat er nou is. Ja, maar dat wie eerst echt helemaal niks? Wie echt... Het wie echt een casco. Ja, en een casco is casco. Ja. Ja, maar hij leidt tussen twee bregen en hebben ze mij ergens in Delft. En daar kon je direct net wel komen. Nee, de gebroeders Las die hebben hem vol mijn wettelit erin, onder de bregen doorgesleept, naar de bregen weer omheen geband. En dan zijn ze hem naar Friesland gesleept. Ja. En nou, en nou ben je dus, hield hij het promoveerd en nou zit je dus bij de Grutte jongens in één keer. Ja, we zijn begonnen met het tweedehands spul al hier en elke keer wat vernijen en proberen omheen te komen. Ja. En dus het maakt hem toch weer een beetje die Scootse traditie, want dat hien ze in het verleden ook een beetje toch, want toen heeft het wel een shield van de SKS. Ja, wij, nou net van de SKS, maar de IFKS hebben wij bij Makkum wedstrijden gewoon en vanwege ontoegankelijkheid en weet ik volle wat. En weer met de Parageerste Veer toch? Dan moet alle Scootse daar heen. Dan met het soort Parageerste Veer is boeten om en dat voelde dan weer een heel soort uit, want dan hier we vaak weer te volle wien. Weet misschien ik nog net zo'n helden op de Ieselmaat, weet ik net precies meer. Maar toen in die zielerij bij Makkum is er al plukt. En is dat spietig eigenlijk, Michiel? Nou, ik heb er dus ook nog een ziel, net op mijn eigen skip, maar als bemanning. Ja. Maar de zielerij weer vierde prima. Alleen dat zit er echt op een uithoeken. En, je moet elke dag ergens oorzien en dat is eigenlijk het grote probleem. Maar ze hielpen toch echt of net? Ja, maar iets minder. Want van Staven hielpen, dat is nog wordt gevaren. Dus dat is best vrij rap. Ja. Maar het belangrijkste argument is dat je gewoon in uithoeken zit. Ja, dat is daar heeft volle tijd nodig voor het vooruitgaan. Dat is eigenlijk het grote probleem. Ja. Maar toen heeft er dus ook al zield in het verleden. Ja, maar net maar dit schip. Ja, nee. met hetzelfde schip, maar net als eigenaar. Nee. Maar er is nou al 20 jaar best eigenlijk op de Raderhoek, hè, bij Skipper. Ja. Nooit kampioen geweest. Wollen ze natuurlijk een duienwinning, maar nooit echt kampioen. Dat vreeg ik mij af. Wat moet er nou eigenlijk nog een keer gebeuren dat je hem kampioen werd? Nou, misschien zal ik erin. Ja, oké, dat van me hoor. Ja, dat is nou de grote vraag. Dat weet ik wel eens vaker doen. Maar ja, maar wat moet er iets gebeuren nog? Ja, Skip weer op een helling en dan moet iets wezen. Misschien moet ik of 4 ton lichter. 4 ton lichter? Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nee, maar ik bedoel, dat is al 20 jaar best skipper. Ja. Dus onder zielkwaliteit zult het net lezen. Nou, misschien wel. Nou ja, oors je net zo lang mooi al in de A-klasse. Nee, dat is het. En dus je kan wel aardig potje zielen. Maar ja, je moet nog een keer kampioen worden. Ja, klopt. Ja, maar die in de schip kan krijgen een hudder als dat wordt. Ja, maar ook is ik het, Miguel. Dan wist je wordt net niks waar. Dit werd er ook. En dan zit achter de... Ja, ik bedoel, dan best er wel bij. Maar misschien is het ook wat meer de wisseling. Nee, dan was de zijdbaar slechte wedstrijd, een Santje, een Veertje. En dan werd zwaar. Dat weer pech, maar dat is die averij. Maar waarom zou je dan op dit wetter wel? Ja, het enige andere manier heb dit wetter in wel het. Op het Tjoekelmar, dat is geen wetter. Ja, dat is dus wetter hoor. Ja. En slechter, maar dat stielen we altijd slecht. Op een of andere manier. En het is net een bijgeloven, wat ik maar juist uit de start, ik mooi start. Maar ze er aan de beide kanten bij zwaai. Ja. Dat kon net hudder. Ga je met de Klaas? Dat het ene wetter je wol luidt en het andere wetter je net? Wel een beetje sletten, maar hebben problemen. Ik al beslist. Ja, ik besleerd. Ja, sleet eruit en dat moet makkelijk. Dat zou net verkeerd zijn. Die maken me mooi het hele dorp die erachter. Dus het was even van ja. Het zou heel mooi wijs dat we daar ooit een wedstrijd kunnen organiseren. Ooit is het maar een voorwedstrijd. En dan is die traditie van het scootersjoen echt weer waarom dan is het in Makkum. Ja. Oké, jongens, we gaan even naar Tjipke. Want dat is vanzelfs, dat weet hij hem, de skipper van de Batavier. En alle dagen gaat hij even op paard, op ziek naar dingen die het hem opvallen. Tjipke, waar gaan we heen? We gaan naar Top en Twel. Top en Twel? Het scootje, ja. Hij is er een scootje? Hij is een scootje, ja. En wat is er zo bijzonder aan het scootje van Top en Twel? Nou, net zo vol, maar die skipper die daarop zit, die had een kunstvoet. En dat valt net na, dacht ik. Ik bedoel, daar rent je op de skipper en hier... dat is op dit schip al de reden. Hoe doet het er dan in die klasse? Nou, net zo heel goed van mij. Juster in zijn protest. Hij is een verlen. En Joert wint zijn laatst. Dat is wel jammer van de man, maar... Gaat net goed? Gaat net goed. Nou, dan moeten we er maar heen dan. Ja, maar even een jaar wat er aan de hand is. Ja. Is dit Top en Twel? Ja. Mooi zo. Is de man herkend? Ja, zeker. Ja, de Tjipke zei je dan, hè? Ja, jongen. Het is direct Sinterklaas, jongen, die Tjipke. Ja. Nee. Maar Tjipke. Niks waar. Ja. Want we hebben natuurlijk weer een paar vragen betocht. Nou, dat nog, ja. En nou, klappen maar in, Tjipke. Ja, Ilke die hiet erover dat Jan het een kunstvoet. Ja, klopt. Is dat nou, wil je dat ik in beperkt of? Nee. Nee, helemaal niet. Dat vind ik wel bijzonder, no? Hoe dat dan te rekenen is, maar het wel
Komt er wel op aan natuurlijk. Ja, komt zo wel op aan, ja. Dat heb ik vreselijk beneden. Ja. Ja. Nou, omdat het zelf ik skipper bent natuurlijk. Oh ja, maar hoor, wat was het op mijn scootje? Ik zit maar wat. Ja, dat is alleen nog maar. Ik zit maar wat. En Thomas natuurlijk gewoon dat we naar voren en dan weer naar achteren. Ja, ik ken hier een goede voet. En dat doe je gewoon meer mooi. Dat is een ding wat zeker is. Maar die oren die werken het best, ja. Ze kennen die prothese wel zo goed, maatje, dat merkt ze niet eens. Ja. Maar hoe doe je me nou dan, in het klassement? Nou, juist stond een 14e. En je hoort hebben achterom geschild. Dus, je bent net omheen gegaan. Ik ben net omheen gegaan. Maar, ik heb begrepen, je hoorde de moeder erin. Zeker weten. Want je hebt een lied betocht, toch? Ja, klopt. Ja. Waar is de betinker van? Nou, mijn vrouw, zeg maar. Echt weer? Ja. Nou, dan maar leef maar even met jaren. Ja. Oké, nou, hier we zitten. Dat is mooi al hier. Chipke telt wel hoor. Ja. Van in van draai of de andere kant op? Doe maar. De IFKS. Kijk, mooi jongen, maar dan verpest ik die van de vestkern, dat is ik wel. Wat een mooie zielerij. We binnen bij mooi verlet. Scootje zielen is super vet. Maar van wie hebben wij opgelet voor de IFKS? Ja, hartstikke mooi. Ik vond het nou wel mooi dan waar je van de rest in de studio gewoon hebt. Mooi, hè? Ja. Ja. Zou je dan echt potentie hebben voor een simmerhit? Ja. Ja? Ja, wel ja. Ja, zeker. Ik ben er net heel onwist, want Sinterklaas even bellen. Hij klaart hem op stom van. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oké jongens, ik wil nog even, we met de oorronde alweer, maar laatste vraag. Waar had nodig de beste papieren om kampioen te worden van de IFKS dit hier? Ik doe het net te zeggen. Nee? Nee, dat is... De zus dan uitslagen en ik wil het laat vrijdag bij elkaar. Maar daar komt ze net voorbij, hè? Nou, zus alleen aan mijn neus. Eén keer besvoren en de andere keer best achter. Neem gewoon een naam. Neem een naam? Ja. Proost. Ik weet het echt net. Klaas? Nou, dan ga ik op Arend Wisser de Boer. Arend Wisser de Boer? Ja, ik Arend Wisser de Boer. Ja. Oké, nou dan richt ik mij nou speciaal naar Klaas Jongsma. Want dit is mij 2 dagen geleden zei Klaas van het Arend Wisser de Boer kampioen wordt van de IFKS. Dan spring ik mij clean en al in de veert, hè? In de maai. En enkel is het maar een boerensleert ergens in Gariep. Hij jit erin, toch? Ja, dat vind ik ook. Jongens, morgen in de Lemsterbaai wordt het 24 graden. Maar in Zuidwesten-Wien, krijgt rijden. Super. Is dat mooi? Ja, super. Ja? Dat is ook waar, hè? Ja, een beetje Deining erin. Daar heb ik over een hekel om. Dat heet het. Nee, geen Deining. Oké. Nou jongens, heel veel succes nog de laatste 2 wedstrijden. En ik hoop dat je hem er allebei, nou dat zeker, maar ik hoop dat je hem erin blijft. Jitske, ik tiege dank voor die onwijzigens hier in het Scootjesjournaal. Morgen dan vanzelf ben wij er weer dan vanuit Lemmer. Ik zou zeggen, ontaan. Dag.